Weet je wat ik mooi vind aan kerst? We hoeven het allemaal niet alleen te doen. Ons land redden, de wereld redden, of jezelf uit de put omhoog te praten. Nee, we mogen elke keer opnieuw beginnen. Dat doet God ook toen met die baby in de kribbe en nu hier met jou en mij. En dan hoeven we ons niet beter voor te doen dan we zijn. Of te denken dat we het allemaal wel even zullen fixen. Nee, dan moeten we juist komen als die herders, zonder pretenties. Of als een zwerver, en wees eerlijk, we zijn toch allemaal wel eens verdwaald. Als een asielzoeker, en wees eerlijk, zoeken we niet allemaal naar een veilig thuis. Als een gebroken mens, en zijn we niet allemaal gebroken. Als een gebroken land dat heel wil worden, komen we bij Jezus in die kribbe. Liefde en waarheid in eigen persoon, die ons leven op de kop wil zetten. Ons kan leren wat het echte leven is. Het leven waarin juist in de barsten van het leven en de samenleving God zichtbaar wordt. Een leven waarin verliezen winnen wordt. Geven ontvangen wordt. En zelfs sterven leven wordt. Dat is hoe hoopvol kerst is.